reden voor mij waarom dat we in Cambodja zijn, Angkor Wat. Oh, Ja. dat is eigenlijk duur. Eentje zei ja, $1 voor 1 foto. Bantai Kedai tempel. Hier groeien de bomen over de tempels heen. Hij zwaaide niet terug. Dit is een hele bekende boom. Eerlijk gezegd ben ik de weg kwijt. Ja, schrapper. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Het is weer tijd voor een nieuwe video. Ja. Vandaag gaan we echt iets superleuks doen. De reden voor mij waarom dat we in Cambodja zijn. En we gaan een aantal super vette tempels bezoeken. Ze staan hier op het bord. Ik zal hem even snel laten zien. Kijk, Tapron tempel, Takeo, Bayon en natuurlijk gewoon van allemaal Angkor Wat. De taxi staat voor, dus daar gaan we naartoe. Ja. Onze dag gaat vandaag beginnen bij Angkor Wat. En dat is ook meteen het kroonjuweeltje van allemaal. Angkor Wat is het grootste religieuze monument van de wereld. Het is maar liefst 162,6 hectare groot. Dus dat is echt enorm. En het is gebouwd in de 12e eeuw. Nou, we zijn er nu onderweg naar naartoe. Gaan we eens even een kijkje nemen. We zijn gestopt bij een kantoor waar je de kaartjes moet kopen. We hebben 2 kaartjes gekocht en tot onze verbazing kostte dat, hoeveel kostte dat? $74 voor 2 tickets. Wow, Ja. dat is eigenlijk duur. Maar we begrijpen het niet helemaal goed, want ik heb een map meegenomen. En volgens mij is dit ook niet voor 1 tempel, want ze vroegen ook hoeveel dagen dat we wilden gaan. Dus ja, dus misschien gewoon een heel park met allemaal tempels. Dat verklaart ook die 162 hectare natuurlijk. Ja, laten we het hopen dat we dit niet hebben betaald voor 1 tempel. Goed, we hebben wel bijgepint. Ja. Ja, is vervelend. Iedere keer als je hier pint, kun je alleen maar $100 pinnen. Maar ze kunnen het wel nergens wisselen. Dus ja. Ja, als je naar Cambodja ooit komt, zou ik van tevoren op het vliegveld inderdaad geld pinnen en wisselen naar kleinere bedragen. Het staat 20 en 10 en zo. We zijn onderweg naar de eerste tempel. Het is een flink stukje lopen al, hè? Ja, en onderweg zijn al volgens mij al 3 tourguides naar ons toegekomen die ons wel wouden rondleiden. Ja. En eentje zei ja, $1 voor 1 foto. Maar dit is dus het Angkor gebied. Dat verklaart dus nogmaals die 162 hectare. En we kunnen nu de mini-tour doen. Ik denk dat er ongeveer 5 tempels zullen zijn. Ja, wat ik hier nou voor me zie, het wordt wel echt mooi denk ik hoor. Oh. We zijn er. Dit is de hoofdingang. Oh. Ik vind het echt vet om te zien. Trapje omhoog. En hier komen we uit op het plein. Wow. Dit is echt gigantisch. Nou, één ding weet ik wel. Het wordt echt veel lopen vandaag. Gelukkig is het niet warm. Nee, oh. Och, dat nog.
hier binnen in de tempel is het lekker koel. Wow. Ik denk dat het zeker een graad of 15 scheelt. Ja, waar moeten we naartoe? Nou, wat is wel interessant is, hier op de achtergrond van mij staat een hele lange, ja, uitgekapte schilderij. En dit hele schilderij, dat geeft dus eigenlijk een verhaal weer van een slagveld dat hier is geweest, of van een bepaald gevecht. En je kan het eigenlijk vergelijken met een film, maar dan uitgekapt op een muur. Het hele stuk is 48 meter lang. Ieder hoekje, iedere pilaar, iedere steen is dan ook helemaal uitgegraveerd. Het is natuurlijk door de jaren heen wel een beetje vergaan. Maar de hoeveelheid detail dat hierin zit. Wow. Hier in het midden heb je een heel groot gat. Ik vraag me eigenlijk wel af wat hier gebeurde. Als ik het goed heb begrepen, is het een soort zwembad. En als het regent, kwam hier al het water in. Want de tempel zelf die kan niet goed tegen het regen. Als het heel hard heeft geregend en het water blijft hier rondgaan, dan gaat de tempel kapot. Dus daar is deze bak voor. Vanuit deze bak zit een tunnel en die leidt het water zo weer naar de rivier. Dat is heel erg belangrijk in het regenseizoen, want er regent het echt veel hier. En daar zit het begin van de riolering. Helaas mogen we hier niet meer verder, maar daar ga je nog helemaal omhoog. Echt een steile trap. Hier kunnen we wel even naar kijken. Maar we mogen daar niet omhoog. Nagaat dat dit van de 12e eeuw is. Hoe hebben ze dit in godsnaam gebouwd? Ja. Indrukwekkend, hè? Ja. Hier zie je echt hoe steil dat de trap is. Jezus. Dit zijn allemaal brokstukken van daarboven. Dat is natuurlijk ook de reden waarom we niet omhoog mogen. Natuurlijk gevaar is dat iets instort. Hierboven heb je dus allemaal van die ijzeren vangnetten. En je ziet gewoon dat er allemaal stukken op liggen. Op naar tempel nummer 2. Naar de Bantai Kedai tempel. We staan hier voor de entree van Bantai Kedai. En het is ook wel bekend als de Citadel of Chambers. We gaan eens even binnen kijken. We zijn door de poort heen en ik zie het nu al in de verte. Dit is een van de tempels die ik echt heel graag wil zien. Hier groeien de bomen over de tempels heen. Ja, dit is echt super vet om te zien. Die muzikanten die jullie net zagen op de achtergrond,
Die hebben de landmijnen die hier omheen allemaal lagen, hebben ze overleefd. Ze speelden de traditionele muziek van de Khmer hier in Cambodja. Als ik dit zo zie, krijg ik een beetje van die Tomb Raider vibes. Echt vet. Dit ziet er echt mooi uit. Kijk hoe dat dak hier is gemaakt. Dit moet toch niet op je hoofd vallen. Oh, wel links en rechts al veel moeten stutten. Ook daarboven hè, zie je dat ze de spanbanden om de koepel heen hebben gedaan. Kijk net een doolhof hè. Ja. Dus links en rechts, overal kun je naar binnen. Hier is ook weer een binnenplein. Kijk dan hoe die muur aan het dak is gebouwd. Blijft me fascineren. Heel even iets gespot. 2 vleermuizen. Oh joh, dat is er heel veel inderdaad. En juist omdat het zo kapot is, vind ik het echt mooi om te zien. Kijk, dit is wat ik bedoel. Die bomen groeien gewoon over de rots heen, over de stenen. Kijk nou, wat een joekel. Zo, ik had dit nog niet gezien. Maar wat een stam. Ik zal eens even voor de stam gaan staan, dan kun je zien hoe groot het hier echt is. Nee, mijn bak is gewoon. Onze derde tempel die we gaan bezoeken is de Ta Prohm tempel. En als ik het goed heb gezien is het de tweede meest populaire tempel om te bezoeken. En in deze tempel doen ze ook heel veel restaureren. Hebben ze al heel veel gerestaureerd. En dat kun je ook wel zien achter mij, zijn ze flink bezig. Hij zwaaide niet terug. Verrassing, het is weer ver lopen. Het is zo warm. Ik had een paraplu meegenomen voor de regen, maar ik ga hem nu toch echt gebruiken voor de zon. Jazeker. Het is echt... Fijn hè? Het scheelt eigenlijk niet veel qua warmte, maar we hebben ons ook niet ingesmeerd, dus misschien wel verstandig. Midden zie je al de boom uit de tempel groeien. Gaan we eens even kijken. Wauw, daar is hij. Kijk nou. En het schijnt dat de boom al meer dan 300 jaar oud is.
hoe dit kan, hè? Zit de heet in een vlieg voor mijn gezicht, word ik helemaal gek van. Als we wat verder de tempel bekijken, de klas net ook, dat hier dus de film van Tomb Raider, wat ik net al vertelde, met Angelina Jolie, hier is opgenomen. En daar staat hij ook wel bekend om. En in deze tempel, vroeger leefden hier 80.000 mensen, waaronder specifiek 615 dansers die hier op het plein deden dansen. En bij Angkor Wat, die hele grote tempel, in het prime time zeg maar, leefde daar 0,1% van de wereldbevolking. Dat is heel veel, ongeveer rond de jaren 1000 tot 1200. Ah, zo, kijk eens daar. Dit is een hele bekende boom die ook in de film voorkomt, waar een gevechtscène in zit. Angelina Jolie. Super vet. Het is tijd voor de vierde tempel, de Ta Keo tempel. En deze tempel staat bekend omdat hij de eerste was die helemaal uit zandsteen is gebouwd. En hij wordt ook wel de Temple Mountain genoemd, omdat hij ontzettend hoog is. Ik zie hem hier in de verte al staan. Een hele stille trap. Wacht even onder, want dit is best wel een flinke klim. En ze beginnen een blaar te krijgen op haar voet. Dus ik ga even zelf op ontdekking uit. Oh, ik zie het al. Trapjes. Wow. Wow, dit is echt steil. Ik weet niet of jullie die vrouw daarboven kunnen zien. Maar ze moet echt er vanaf klimmen. Oké, dan gaan we maar eens een poging wagen. Ja, opschepper. Hier kom ik niet op. Even via dit. Hier zien jullie hoe steil die is. Ik ben er. Wow. Stevige klim, maar wat een uitzicht. Kijk maar eens hier. Wauw. Ongelooflijk. Helemaal op de top. Ik ben hier nog helemaal alleen. Maar wat een plek. Zo rustig en kalm. Je hoort alleen de wind een beetje. En hierboven. Ik denk dat we weer eens langzaam onder gaan. Zo, zijn we onder. En Marjo, hoe is het met je blaar? Ja, hij zit er nog, maar komt wel goed. Ja. Alleen geen trappen klimmen. Nee.
de laatste tempel voor vandaag, de Bayon Tempel. En hij staat bekend om de gezichten die hij heeft op de torens, helemaal rondom. En trouwens, respect voor deze dames, die in 40 plus graden het gras zijn aan het doen met een mes. Hallo! Oh. Naar boven zie je al een gezicht in de toren. Schoon nu, hè? Ook in deze muur is weer een heel verhaal over een bepaald gevecht. En in de eerste tempel, toen we jullie zeiden dat ze het water via een riool lieten weglopen, ik denk dat ik hier een stukje heb gevonden. Daar komt hij uit. En dan loopt het zo naar buiten de straat op. Boah, kijk daar. Heel chic. Aan het begin van deze dag dacht ik eigenlijk, denk iedere tempel waar we vandaag naartoe gaan, het zal allemaal wel een beetje hetzelfde zijn. Maar dat is echt niet zo. Van die mening ben ik ook afgestapt. Want ik vind, ja, iedere tempel heeft zijn eigen kenmerken. Ik vind dat wel interessant om te zien. En natuurlijk buiten deze 5 tempels die we vandaag hebben gedaan, dit was de kleine tour. Je hebt ook nog een tour van een hele week. Hier zijn gewoon talloze tempels die je kunt bezoeken. Maar goed, we hebben een paar uitgekozen en ik ben wel blij met de keuze. Super mooi. Deze tempel heeft dan 54 torens in totaal, met 4 gezichten op iedere pilaar. Dat is 216 gezichten die hierop staan. Dat is veel, hè? Eerlijk gezegd ben ik de weg kwijt. Ik weet totaal niet meer waar ik ben. Naar links of naar rechts moet gaan. Nou, we blijven zoeken. Ik denk dat ik de uitgang heb gevonden. Even kijken. Yes, we zijn er. Daar zit ze, Gern. Hoi Mojo. Hoi. Zo, ik denk dat het tijd is voor een potbeer. Nou, voor een aircool. Dus ik ben er wel blij met. Een rok vond ik bijna goed, ja. Ah, daar komt hij, jong. Goed bezig. It's time for a cold beer. Finished now. Yeah. Go home. Yes. Oh. Haha. Lekker. Wat hebben we gewonnen? Oh ja, dat is ook wel een leuk iets. Bij ieder blikje heb je zo'n trekdopje. En op de achterkant staat dan altijd een prijsje. 9 van de 10 keer is het, je hebt niks gewonnen. Maar soms is het ook, je hebt een gratis biertje gewonnen. En dat kan wel tot een, ja, de prijzen kunnen wel oplopen tot een dikke auto. Maar ik zie niet wat ik heb. Er staat wel iets met een 1 op. Ja, whatever. Nou, ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie ervan vonden vandaag. Het is weer heel anders dan die andere tempels, hè? Ja, en ik zei op het laatste ook al, eigenlijk heeft iedere tempel, wat, ja, ik dacht eerst dat iedere tempel een beetje hetzelfde zou zijn, maar dat is niet zo. Iedere tempel had toch wel ja, iets van zichzelf.
Maar ja, laat het weten in de reacties. Wij vonden het in ieder geval super vet. En dan zien we jullie weer bij een volgende video. Ja, vergeet niet te liken en te abonneren. Oh ja, zeer belangrijk. Ja. Doei! Doei! We've been driving around, singing songs way too